Goeiedag iedereen te Hulst. Ik ben hier momenteel aan de N290 locatie, praktisch van de oude Zoutdijk. Daar is men bezig met een nieuw rondpunt. Ja, dat is al een tijdje zo, maar ik vond het ook wel nog even interessant om in beeld te brengen. Dus die locatie hier is ongeveer 6,5 kilometer van de Belgische grens. Dus als je komt van Kapellebrug zie je ook wel overal een rondpunt aan de N290. Dus deze locatie had nog geen rondpunt. Ik had ook gelezen dus dat de provinciale weg is eigendom van provincie Zeeland. En dus is ook de provincie dan die waarschijnlijk de opdracht gegeven heeft om die werken uit te voeren. Dus hier even de beelden. Ja, ook met de fiets moet je even binnenrijden in Hulst, eventueel via het Michelstadspad. En dan ben je ook vlot naar de andere kant of via Hulst busstation. Dus ook wel nog even interessant. De luchtbeelden ook altijd vooraf en nadien vind ik wel spannend om dat te bewaren. Ja, die provinciale weg op zichzelf is in feite wel een vlotte doorstromingsroute. Er is dan wel maar 2x1 rijstrook, maar bon, zelden dat je hier een file ziet. Hè. Het is wel een route die het verkeer vlot doorlaat. Ja, dan hier heb je feitelijk dan de aansluiting op de Tivoliweg. De Tivoliweg werd ook enkele jaren terug volledig vernieuwd. Had ik ook nog beelden van vroeger en nu. Ook een pracht van een fietspad. Heb je nu een snelle verbindingsroute met de fiets naar de Dubbele Poort. Of richting op van het Michelstadspad. En eventueel ook Hulst busstation dan via de linkerkant. Ja, goede fietspaden is wel bijzonder belangrijk. Ik gebruik veel de fiets en ik vind toch wel de fiets een goede oplossing voor je snel te kunnen verplaatsen hier. Hè. Dat toon ik ook wel regelmatig met video's. Zo dus beelden feitelijk van Hulst Noord. Dan heb je hier ook al prachtige ochtendbeelden. En nog een wat mist. En dan zie je zo de binnenstad. Ook wel prachtig. Zo, dat is even voor mijn, zou ik zeggen, mijn persoonlijke archieven. Videobeelden die ik bewaar. Natuurlijk, ik zet het dan ook wel even online. Kan ook wel interessant zijn voor iemand die zich interesseert. Even in dergelijke zaken. Zo, om te eindigen toon ik nog even de provinciale weg. Dus verder de aansluiting tot andere rondpunten als je wilt. En dan de afslag voor Vogelwaarde, Terneuzen op. Of de andere kant Kloosterzande. Ook de afslag voor Terholen.